Uh, ik ben Jan Althuizen en ik ben in Deurne geboren en ik ben daar opgegroeid. Ik ging vaak met de fiets de Peel in, dat deed iedereen in Deurne vroeger, in 1980, vanaf de 50er jaren. En ik ben naar de kunstacademie in Tilburg geweest, 5 jaar lang, dagopleiding. Daarna ben ik les gaan geven, weer in Deurne. Tekenleraar, kunstgeschiedenis, later ook examenvak gedaan. En in Deurne werkte ik 3 dagen in de week, heel bewust, en 2 dagen kon ik gaan schilderen. En mijn hoofdthema, niet zo verwonderlijk, dat was de Peel. Daar was ik altijd al geweest, al heel vroeg, tijdens mijn academietijd. Heb ik daar in de grote vakanties heb ik door de Peel gefietst en met sepia inkt wat gewerkt. Dat is meer dan 50 jaar geleden. Ik heb 2 jaar geleden jubileum gehad van 50 jaar schilderen met als thema de Peel. Maar, en dat wil ik graag laten zien, ik schilder de Peel niet als een natuurgetrouw bruin peellandschapje. Ik zoek thema's die bij me passen, die boeiend zijn en die niet zozeer boeien omdat het een mooi peerlandschapje is, maar die boeien omdat ze wat laten zien, dat probeer ik tenminste, van de geheimzinnigheid van de Peel, van de ruwe groeipartijen, van de weerspiegelingen en dergelijke. Dus allerlei facetten van de Peel, die schilder ik, vergroot ik ook uit en die zul je ook zien in allerlei voorbeelden. In de Peel gebruikte ik een snelle techniek die heel makkelijk is en dat is aquarel. En aquarel is een hele moeilijke techniek, want dan moet je met heel weinig middelen, met waterverf, ineens je werk op papier zetten. En die techniek die heb ik gauw genoeg versterkt met een bijzondere eigen techniek, want je kunt hem in geen enkel boek vinden. Dat is namelijk werken met krijtjes, met wit waskoolkrijt zeg maar, oliekrijtjes. Daarmee teken ik eerst en daarna ga ik schilderen. Dus eigenlijk heb ik een techniek waarin je kunt schilderen en waarin je kunt tekenen. En die techniek heb ik dus nou al zo'n 40 jaar toegepast. Dus die zit helemaal, omdat het een techniek is waarbij je niets kunt uitgummen. Als je in de Peel staat en je kijkt rond, dan zie je je landschap. En dan ga je zelf bepalen, dat wil ik ervan maken. En het wordt zo of het wordt zo. Dat bepaal ik voordat ik begin. Om een beetje zicht te krijgen op die bijzondere techniek, laat ik die even zien. Als ik de Peel in ga, dan ben ik met het fietsje en ik heb dit tasje. En in dit tasje zit eigenlijk alles in. 1 klein tasje, daar kan ik mee werken. En ik heb een paar houten platen met papier opgespannen. In dit tasje heb ik dus in feite water. Ik heb dit doekje. Ik heb een palet. En dat is heel uniek, zijn heel ouderwetse techniek. Je hebt 2 borden en je krijgt een super palet, een dubbel palet van meer dan 20 kleuren bij elkaar. Ik ga beginnen. Nou heb ik de Peel voor me en dan ga ik schilderen. Ik doe het nu uit mijn fantasie, ik ben in mijn atelier. Dan heb ik iets gevonden en dan ga ik met het witte krijt, dat is dus oliekrijt, zeg maar waskoolkrijt, ga ik dik op papier tekenen, op wit papier. Dat zie je bijna niet. Maar ja, ik heb hem helemaal gekozen, want je kunt dit in allerlei kleuren doen wat krijt betreft, maar ik kies bewust voor het neutrale wit om een landschap te maken. Ik heb hier wat water, wat stammen. Dan ga ik beginnen met heel dun alles op te brengen. En dan begin ik dus met een heel lichte tint, een beetje neutraal, dat ik maar weinig kleur heb. En dan ga ik eigenlijk hier helemaal overheen. En dan heb ik veel water nodig. En langzaam maar zeker zie je het ontstaan. Ik heb een houvast nodig. En je ziet dat het inderdaad steeds
duidelijker wordt. Ik ga nu eigenlijk meer naar de kleur toe die ik wil doen. Ik heb hier geel en blauw, ze maakt samen groen. Ik kan dat blauwachtig groen maken, ik kan het geelachtig groen maken. Ik zeg altijd maar, hier in het midden heb je een poeliebadje. Dus een fijn poeliebadje en daar krijg je die typische hele zachte, fijne kleuren van een aquarel. En een poeliebadje krijg je alleen maar op een ouderwets bord palet. Daarmee kun je werken. Ik kan hier zitten, ik kan zeggen ik wil het toch iets lichter hebben. Dus je kunt gaan spelen en dat is eigenlijk ja, de jarenlange ervaring. Ik kan hier mee spelen, maar je snapt wel, voor je het weet heb je een bord erwtensoep van boven. Want dat vermengt zich allemaal en ik weet het wel zo te doen dat het toch transparant blijft. Hier, dan zie je dat het vet van de krijt, dat drukt de verf weg, dat drukt het water weg. En je ziet wat ik nu versneld doe, dat doe ik dus in feite in de peel als ik aan het schilderen ben, veel langer over. Dus qua handeling is een aquarel misschien 5 minuten, qua pure handeling, maar je bent 3 uur aan het werken. Kijk, dus zo werkt het. En dan kan ik deze weer laten drogen, er nog een keer overheen laten doen. Het grote punt is altijd bij een aquarellist, omdat je niks kunt uitgummen, niks kunt veranderen uiteindelijk. Wanneer stop je? Want je voelt wel aan dat als ik hier maar doorschilder, dan wordt het één poeliebadje en dan is het niks meer. Dus de tijd die je neemt om te zeggen ik stop ermee, die duurt vrij lang. En dan is die klaar. En als die klaar is, wordt die in feite hier langs afgesneden. Wordt die zo afgesneden. Op dit stukje. En dan is die los en dan kan die ingelijst worden. Ik ben verhuisd in mijn atelier bij mijn schildersezels, die vrij groot zijn. En daar werk ik met een andere techniek. Namelijk vroeger vooral met olieverf, maar de laatste jaren is het acryl. En dat weer gecombineerd met acrylpasta. Daar kom ik later wel op terug, daar kan ik wat voorbeelden van laten zien. De thema's die ik zoek als ik een schilderij maak, laat ik eerst eens zeggen wat ik hier aan het maken ben. Dat is een 3-luik, dus 3 schilderijen in 1, dat doorloopt. Omdat daarmee ten eerste is het heerlijk schilderen, dan krijg je een heel groot formaat, daar hou ik van. En je krijgt een extra dimensie in de wijdsheid en de oneindigheid van de peel. Als je in de peel staat, dan moet je dit kunnen herkennen waar het de opere gedeeltes zijn. Dan kijk je heel ver weg. De horizon is bij de peel altijd aanwezig. Ik heb hier als thema die wijdsheid van de peel, de onherbergzaamheid, dat zal erin moeten gaan komen, want ja, je kan hier zo niet in gaan wandelen. De griebes van de peel, de raarheid, als je de peel, dat is geen keurig tuintje, dat is het tegenovergestelde. De bomen en de struiken en de takken half vergaan in het water. Het is een griebes, een zooitje. En ik schilder het ook als een griebes. Maar je kunt ook zeggen, dat is zo spannend, hier zit een stuk van een boomstam en er zit wat takjes van water. Als ik nou eens zo'n klein stukje uitvergroot, dan krijg ik toch zoiets. En hier zie je de peel, maar dan niet in een enorm landschap, maar helemaal dichtbij gehaald. Dit is een stukje van een boomstam. Die boomstam die ligt hier zo half in het water. Dit is wat vergeeld, weerspiegelend water. Hier ligt de kleine boomstam met wat takken. En dat stukje, het is bijna abstract, dat drukt uit de onherbergzaamheid, de woestheid, de knoestigheid van die peel. Terwijl het hier toch wat vriendelijk is, de bomen staan rechts. Het is de oneindigheid, krijg ik hier de boomstammen en wat er van over is in zijn ontoegankelijkheid. Ze liggen half in het water, het lijken wel vreemde wezens, vreemde dingen. Het is zwaar gestructureerd met veel kleuren als je dichtbij kijkt.
Weer die horizon, die toch die oneindigheid weergeeft. Hier heb ik weer een andere. Ook weer, olie, of de acrylverf met pasta. De structuren van de stam. Het is ook een contrast met de statige rechte boomgroep aan de horizon. Verticaal naar beneden. En hiervoor kriskras door elkaar heen. En op een gegeven moment zag ik op een plekje iets van een oog. Ik dacht, hé, die ontoegankelijke griebus van dingen, die wordt menselijk. Die begint te kijken. Die verstopt zich in de natuur. Want toen kwam er een tweede oog. En 2 ogen met iets van neusachtigs, die kijken je aan. Zijn het de geesten? Is het de ziel van de peel? Is het een van de witte wieven? Wie zal het zeggen? Ik geef geen antwoord hierop. Maar wel is zo dat er door die ogen de griebus van de peel tot leven komt. Dat het iets levends wordt, die je vriendelijk of afwijzend aankijken. Wie zal het zeggen in de peel?